Welkom bij de Boogie Bunker, de tweede aflevering. Vandaag hebben wij te gast Simone Roerade. Ja. En op tenorsax van Wouter Kiers. We gaan beginnen. Veel plezier. Oké, Simone, het eerste liedje wat we gaan doen heet Little by Little van Susan Tedeschi uit mijn hoofd. Ja. Dat vind jij leuk volgens mij. Ja, dat vind ik heel erg leuk. Dat is echt de andere kant van mij, zeg maar. Ik zing ook heel vaak lekker jazzy en blues en dan iets zachter. Maar ik vind het gewoon, ja, dus kan je al je energie in kwijt. Helemaal lekker. Cool. Nou, gaan we doen. Top. With every word you say, little by little, I'm losing, you know I can see. And bit by bit, I feel your love is slipping away from me. Now, what you doing, baby? Don't you know it ain't right? Now, what you doing, that takes all night. Away.
Can't you see? You're everything that I hope for. You're everything I need. You are so beautiful to me. You are so beautiful. To me. Schitterend. Schoon, ongelooflijk. Simone, wat fijn dat je hier bent. Nou, echtig, dankjewel. Hè? Dat ja, vind ik nou ook. Het was veel te lang geleden. Wij nemen dit op in coronatijden, sterker nog, in de lockdowntijden. Dus ik kan me herinneren, de laatste keer dat wij het podium deelden, dat was in maart van 2020. En man. Ja. Was dat fijn, hè? Ja, en ook nog in het Concertgebouw. Hey, gaat goed met je? Gewoon goed gaat jaar gehad? Buitengewoon goed met me, ja. Wat spook je allemaal uit? Je geeft lessen? Of? Ja, ik geef heel veel les bij Codarts, het Rotterdams Conservatorium. En daar ben ik natuurlijk ongelooflijk blij mee, zeker in deze tijd. Ja. En het valt me eigenlijk niet zo heel erg tegen. Ik ben eigenlijk altijd wel positief ingesteld. Dat bevalt ons ook allemaal zo. Gelukkig wel, want anders dan hou je het ook niet vol. Ja, nee, top. Every time I roll the dice. Ik kan me herinneren dat we die ooit gespeeld hebben toen je bij mij in Woerden in het theater was. Ja, dat klopt, in een ver verleden. Ja, toen tof dat liedje. Allemaal nog mocht. Lekker rocken. Dat is een heerlijk liedje, zeker. Ik heb ook nog met een andere band, Saxatones Groove Mission, hebben hem in een andere versie gedaan. Toon. Ja, met Toon. Toon. Toon, als je kijkt, de groeten. Dag, Toon. Maar dit is een beetje zoals Delbert McClinton het heeft geschreven. En, die man die zingt zo hoog, ik kan er gewoon bij. Ja, nou. we gaan rocken. He's got a roof that don't leak.
Iets heel anders. Ik hoor van meerdere mensen, en ik heb het ook vanmiddag kunnen ervaren, jij bakt... Je bakt graag. Ik bak er niks Nina, van. Nina bakt graag. Dat zei mijn vrouw ook nog. Ja. Bananenbrood. Bananenbrood, ja. Met amandelmeel en bananen dadels en zo. Ja, en is dat, kunnen mensen dat ook bij je als mensen dat misschien willen, natuurlijk. Ja, altijd. Okay. Ja, nou, dat vind ik ook heel fijn om te doen. En ik moet zeggen, dat heb ik heel veel gedaan in die lockdown. Oké. Lekker en bakken. Ondertussen lekker zingen. Ja, bakken en zingen. Ja, heerlijk. Ja. Volgende liedje is een favoriet van mij. En met name de artiest Chris Stapleton. Geweldige songwriter. Tennessee Whiskey. En jij vindt het ook mooi. En je houdt misschien ik ook hou, wel af en toe ik hou van whisky. Tennessee maar whisky. Ik ben wel meer een wijndrinker. Ik ook hoor. Eigenlijk. Maar dat komt niet voor in de tekst. Nee, Tennessee Wine. Tennessee Wine. strawberry wine. Dat vind ik dan weer net te zoet. Ja. Daar hou ik niet van. Goed, maar ik hou wel van het mooie, zoete liedje en geweldige artiest. Ja, zeker. Zeker weten. Enjoy, zou ik zeggen. I used to spend my nights out in a barroom, liquor was the only love I'd known. Till you rescued me from sinking to the bottom, baby, and brought me back from being too far gone. Tennessee whiskey, you're as sweet as strawberry wine. You're as warm as a glass of brandy. Honey, I stay stoned on your love all the time. But when you put out your heart, I didn't waste it. 'Cause there's nothing like your love to keep me high. You're as smooth as Tennessee whiskey. Tennessee whiskey. Oh yeah.
Tennessee whiskey. Sweet Tennessee whiskey. You're as smooth as Tennessee whiskey. Sweet Tennessee whiskey. Tennessee whiskey. Hey, even over de liedjes die je hebt gekozen. Te gekke liedjes. Dus het gaat best wel uit elkaar. Het is wel veel blues en rock and roll. En tenminste, ja, maar blues is de grote gemene deler, ja, hè? Ja, maar je speelt dit soort repertoire ook wel. Ja. Maar niet per se met je band. Nee, want wij hebben geen gitarist. We zijn 100% gitaarvrij bij Mrs. Hips. Ja, heel goed, heel goed. Maar ja, als ik dan met jou mag spelen, dan denk ik van, ja, dan mag ook een beetje gerokt worden. Ja, want ik kom wel een keer buurten anders gewoon. Graag, gewoon, ja, dat is af leuk. En toe. Ja, ja, dat is leuk. Ja. Nee, tof. Nee, weet je wat het is? Ik heb eigenlijk, als ik zo naar mezelf kijk, best wel twee kanten. Want aan de ene kant vind ik het heel fijn om jazzy, soulful, mooie liedjes te zingen. Dan gaat het met Mrs. Hips ook steeds meer die kant op. Maar ik vind het ook af en toe wel heel erg fijn om een lekkere stuk eraf te scheuren. Ja, en dan, gewoon op kalk van de muren. Want ja, daar kom ik uiteindelijk toch oorspronkelijk vandaan. Ja. En dat voelt heel natuurlijk. Ja, nou dat hebben we wel kunnen horen ook. Ja. Maar ja, die andere kant vind ik ook fijn om te doen. En, dat is toch mooi. Ik bedoel, ik ben een tweeling, hè, dus ik heb echt twee kanten. Ja, ja, heel goed, heel goed. Ja. Ik vind het ook zelf, weet je, als je gewoon... Thuis speel ik altijd akoestisch, maar soms moet er gewoon zo'n plank op. Ja, de rock and roll moet een beetje niet van het benauwde blijven krijgen. Wapperende broekspijpen. Precies, juist. Kijk, dit kan. Ja, ja. Liedje van Aretha Franklin, geweldig. Simone kwam ermee en prachtige blues. Ja, zo geweldig. En hoe langzamer die is, hoe lekkerder eigenlijk. En dat is wel altijd wel een beetje lastig, want je wil hem heel snel sneller spelen. Ja, heel snel altijd, sneller. Heel snel. Kijk. Sneller. En we moeten sowieso terug naar de jaren 60, 70. Toen ging alles wat langzamer. Precies. Maar in die coronatijd gaat ook alles een beetje langzamer. Dus ik vind het wel heel goed passen. Heel goed. En die Dr. Feelgood, ja, die hebben we gewoon nodig nu, Dr. toch? Dr. Feelgood hebben we zeker nodig, ja. We gaan hem doen. Top. I don't want nobody. Always sitting around me and my man. I said I don't want nobody. All of your company is all right with me every once in a while. Yes, it is. I said I don't mind no company, no. 'Cause all of your company is all right with me every once in a while. Chit-chat and smile. Don't send me no doctor. Filling me up with all those pills. I got me a man named Dr. Feelgood. Care of my pain, my aches,
with all those pills. I got me a man named Dr. Feelgood. En dan nu een eigen liedje van Simone. En dat is hoog tijd, want al die covers is allemaal leuk en aardig. Maar eigen liedjes, mooi. Altijd goed. Give it up or let me go. Had je ruzie of zo thuis? Of, Nou, nee hoor. Het is gewoon. Het gaat niet over mij, maar het gaat over een ander stel. En daar heb ik me door laten inspireren. Ja. Maar soms kunnen mensen zich elkaar echt niet loslaten. En dan moet je gewoon zeggen van, hey, geef het op of anders laat me alsjeblieft gaan, want het gaat gewoon niet meer werken. Maar het loopt uiteindelijk best wel aardig af. Maar ze zijn niet meer bij elkaar. Nou, dan is het toch en wij nog wel gelukkig. Mooi liedje. Ja. Ja, ja, precies. Ja. Ja, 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 voor een vage kennis. Ja. Ja. Give it up. We gaan hem doen. Yo. Like a cup of tea. You never know how strong she is until she boils. So listen to me carefully. You better be good to me now. Shh, don't tell me no excuses. 'Cause a half truth is a whole lie. Man, they think they can't use us. They can't do that to me, no. So if I'm wrong, tell me so. I can stand no lingering doubts. But if I'm right, you if I'm right, you gotta go.
Weet je nog, Jan? 2 jaar geleden. Ja. Toen hebben we een heel leuk toertje gedaan. En naar aanleiding daarvan gaan we dat volgende liedje doen. Oh ja, ja. We deden een Woodstock tour. Woodstock bestond toen 50 jaar. Of was 50 jaar geleden. Ja, en ik ook toen. 2019. Dat was ook heel leuk. Ja, ja. Ja. En wij deden een toertje, wij speelden allemaal mooie zalen, concertgebouw nog gespeeld. Dat was overigens ook onze laatste grote optreden voordat we, als ik me goed herinner, zeker. Toen kwam de lockdown. Precies daarna. In maart dit jaar stonden we met een reprise daar. Lang verhaal kort, een Woodstock tour en daar stond Janis Joplin en daar is het volgende liedje van. Take another little piece of my heart. En dat gaan we nu doen. Heb je nog plannen met muziek of dingen? Stel dat we mogen allemaal weer
we mogen allemaal weer gaan spelen. Ja, en, ga je met, je hebt een band natuurlijk. Ik heb nog steeds mijn band Mrs. Hips. En de corona hips die zitten er aardig aan. Ja, dus, ik ken het. Ja. Ik heb een band, de bellies heb ik. Ja. Ja, ja. Nee, maar ja, lekker belangrijk. Ja, boeien. Hè? Ja. Boeien, inderdaad. Lekker spelen weer als het kan. Lekker spelen als het weer kan. En, mooi. Nou ja, het is natuurlijk ook geweldig om voor mij als docent te zien dat er zoveel nieuw talent is die dan eigenlijk nu heel erg goed aan het voorbereiden zijn voor het moment dat ze weer kunnen gaan spelen. Ja, ja. En dan, dan zijn ze gewoon helemaal lekker getraind en dan heb ik dan een heel klein beetje aan bij kunnen dragen. Dat is mooi, toch? En ja, ik voel eigenlijk wel dat ik daar nu ook heel veel voldoening uithaal. Ja. Ja. Ik kwam even niet uit mijn woorden. Het is ook een raar woord, voldoening. Ja, voldoening. Nee, ik hoor wat je zegt. Ik geef ook weer les en het is heel leuk om jonge mensen als een speer vooruit te zien gaan. En, dat is tof. Dat is heel fijn. Maar zelf zingen, dat is, blijft natuurlijk ultiem. Ja, dat, en dat blijft dat ook vooral doen. Dat blijf ik tot mijn dood doen. Tot we neervallen. Ja. Ja. Ik hoop dat het nog heel lang duurt. Nou, dat ik het mag doen. Ik ook, wij allemaal. Ja, hey, dankjewel dat je met ons lekker hebt gespeeld en heb komen zingen. Ik vond ik heerlijk. Ik was helemaal hyped. Ik had zoiets van, wauw, ik mag weer. Lekker rocken. Heel fijn, lekker rocken. Helemaal goed. Nou, dankjewel. Nou, top. Alsjeblieft. You are so beautiful to me. Goud. Wouter Kiers. We kennen elkaar al lang. Ja. Hoe is het? Ja, goed. En wat fijn dat je kan spelen vandaag. Nou, ik was zeer blij met jouw belletje vorige week. Met Simone, we zitten, en daar gaan we niet te lang over hebben, want we zijn helemaal klaar met het corona. We zitten nu even in een lockdown. En, maar we mogen nog officieel ook, het mag ook gewoon, mogen repeteren als het echt belangrijk is. En dat is het natuurlijk. Nou, dan gaan we lekker repeteren. Ja, precies. Dat gaan we nu doen. Voorheen had ik er een hekel aan, maar nu zijn we er blij mee. Ja, precies. Hé, hey, wat heb je allemaal uitgesproken? Je hebt nog wel gespeeld veel, geloof ik. Ik ben zeer gelukkig dat ik toch nog af en toe, zeker van de zomer natuurlijk, je kent het wel, in kleine situaties en buiten. Wij hebben nog gespeeld een keertje. Een festival, Duootjes, weet je wel. Dus gelukkig kon ik af en toe wat doen. Ja, nu is het gewoon helemaal niks. Maar was dit weer... Dingetje. En heb je nog... Heb je nog een eigen band? Wat voel je? Je hebt heel lang gewoon echt eigen band gehad. Ik heb altijd eigen bandjes. Blood, Sweat en Kiers, kan ik me nog herinneren. En de opvolger daarvan was de nieuwe band van Wouter Kiers. Ja. Altijd briljante namen, ja. Maar ja, dat legt even op zijn reet aan natuurlijk. Maar ja, zodra het weer mag, dan... Ik ben niet zo iemand dat ik vooruit ga werken. Ik zie het wel weer als het op mijn pad komt. En zo, Weet je wel, als het weer mag. Ik weet zeker dat als het weer mag, dan komt het ook wel weer op gang. Dan speel jij wel, Want jij speelt normaal gesproken om bijna elke dag, weet ik wel. Nou, dat net niet. Maar nou, ja, gemiddeld een kleine 20 keer in de maand. Ja, dat is niet verkeerd. Allerlei situaties. Ja. Vandaag spelen we blues en een beetje soul blues. Ja. Ook wel een beetje rocken. Heerlijk. Dat is ook wel een beetje jouw ding, toch? Absoluut. Beetje, onder andere. Ja. Nee, ik vind het te gek. Ik hou ervan. Je kan me altijd voor... dat zijn mijn vrouw nog. Ja, nee, top. Te gek. Goed. Nou, ik hoop dat we in het nieuwe jaar, als het allemaal weer in orde is, dan zullen we elkaar weer treffen. Ik heb er de volste vertrouwen in. Ik ook. Helemaal goed, joh. En... bananenbrood, ben je ook nog een bakker geweest? Of, zeker, ja. Wat bak je zo? Pannenkoeken ook, met gember. Pannenkoek! Ja. Ja. God, wat een kut gesprek is dit. ik ben gewoon depressief, ik schiet hier in depressie. Zoals You Are So Beautiful nog even zingen. You are so beautiful to me. Dankjewel, Wout. Jij ook, Jan. Succes. En ook fijne verjaardag. Ja, dankjewel. Ja. Mensen wisten jullie niet, Jan is jarig. Ja. Peace.